Ja, ik weet al een beetje, ja, ik hiet hem wel een beetje in de gaten. Dit komt er wel op aan. En op een gegeven moment, ik denk, de bui weer niet, maar even zien. En ja, toen ik erbij kwam, benacht, toen lag hij er al. Ik ga net zien wat er omgaan is, hij lag al. Eunice had ook het zelfbouwde tiny house van Fakko Dunstra en zijn paken Sjouke Faber op Ezumassiel omblazen. De dikke wienpoesters wien uiteindelijk te volle voor het Lietse huske. Goed nog met het kleer, het kastkleer. Maar hij is die mooi opstolen op de poortjes. Daar is er eerst alles van aanwaaid. En hij is die nou, ik hem stevig zet op blokken. Hij is die goed stevig. Maar dit wie net de keren. Dit is allemaal, dit is mijn peruk wie niet erom gaan. Fakko en paken Sjouke zullen nog in berieën hoe het Lietse huske weer op zijn poten terug te komen mat. Een kraan erbij, dat zit wel mat, hè, want hij mat even omheen. En hij wil straks weer tillen net meer, maar meersken net meer, dat lukt net meer.